YouTube. What up? Hoewel Engeland uit de Europese Unie is gestapt en bieren van dat eilandje wat lastiger verkrijgbaar zijn, zie je ze met mondjesmaat nog wel eens voorbij komen. Zo ook deze Blame It On The Rain, die overigens chockievol zit. Een Imperial Stout met kokosinvloeden. Nou ben ik niet vies van een kokosje hier en daar, hoewel ik nog altijd niet een groot fan ben van nog bounties, nog kokosmacronen. Dus veeg me wat dat betreft maar op. En ook die milkshake van de KFC was niet helemaal aan mij besteed. Maar menig kokosbier weet mij te behagen. Dus ik ben erg benieuwd of dat voor deze Blame It On The Rain van Buxton ook geldt. In de neus het zoete spectrum van zo'n kokosstout. En dat is veelbelovend. Het hele gebrande karakter durf ik overboord te gooien. Misschien een vleugje vanille. Weinig tot geen chocola. Ik ga hem dan ook gewoon proeven. De Blame It On The Rain van Buxton. Een Imperial Stout met, als het goed is, kokosinvloeden van 11%. Proost. En als je dan puur ageert op die neus, dan verwacht je echt een hele dikke, wat zoetere kokosstout. Het is zeker een wat zoetere kokosstout. Toch heeft hij nog iets van dat gebrande in zich. Niet per se het koffiekarakter, maar echt gewoon het gebranden van een mout. Van een chocoladeachtige mout, denk ik zelfs. Maar het mondgevoel blijft een beetje achter. En doordat dat mondgevoel wat achterblijft, komt voor mijn gevoel die kokos niet helemaal tot z'n recht. Want ik denk dat hij genoeg kokos in zich heeft. Maar nog het mondgevoel, nog het koolzuur is dusdanig aanwezig dat die smaak verder naar andere hoogtes kan dragen. Het zoete wat ik proef wil ik overigens niet zozeer toedichten aan iets van vanille of een bijsmaak om die kokossmaak te versterken, zeg maar. Maar het is echt wel een beetje die, zo'n stout zoetje wat je kan hebben. Een beetje dat wrange, dus ik verwacht echt wel een beetje uit het gebrande mout dat er ook nog iets van een zoet aspect in zit dat die precies ertussenin hangt als het ware. Ik zou bijna willen zeggen, misschien wel een vleugje umami, maar toch ook weer net niet. Dus het is zo'n beetje zo kwakkelend tussen al dat soort facetten. A richly flavored and aromatic imperial stout infused with a dominant natural coconut. Smooth mouthfeel and a complex nose combines hits of coconut, molasses and cacao. En de ingrediënten lactose ook nog. Dan stelt het mondgevoel me helemaal teleur. Staat op dat die de ingrediënten beginnen volgens mij ook in een niet-Engelse taal. Maar ja, dit is wel gewoon normaal Engels. Of toch niet? Jawel. Nu is dat geïmporteerd in Italië. Dan denk ik, ja, dat is niet relevant voor mij. Of zullen ze het bier eerst naar Italië gestuurd hebben om in Europa in te komen? En dan weer doorshippen naar ons koude kikkerlandje, waar het nogal vaak regent. Maar ik weet dus niet waar ik die regen van moet beschuldigen. Misschien dat die ervoor gezorgd heeft dat het bier wat
aan de waterige kant is. Nee, het is absoluut geen dun bier. Het is absoluut geen waterig bier. Op basis van de neus had ik echt een dikker bier verwacht. Dus dat is misschien aangewaterd. Of zo. Maar dat weet jullie niet. Wat dat betreft heb ik gezegd wat ik wilde zeggen. Het is een fijne kokos die helaas net niet lang genoeg blijft hangen. Omdat die licht gebrande mout met een zoetje eroverheen komt. En dat zoetje dat bindt zich niet aan die kokos. Dus die versterkt die kokos ook niet. En het mondgevoel blijft wat achter. Wat ik jammer vind. Voor een bier met 11% en lactose. Is het daarmee een vies bier? Nee, absoluut niet. Ga ik hem tegen heugen mogen opdrinken? Nee, absoluut niet. Ik ga er dan ook zeker nog even van genieten. Voor nu zou ik zeggen, Aito, bedankt voor het kijken. Hopelijk tot een volgende video. Proost.